Hey. Psst. Bokkenrijders, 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 bokkenrijders. Dit is een podcast van Toneelgroep Maastricht in samenwerking met L1. Hallo, ik ben Eva Kusters. En ik ben Henk Hover. In deze podcast gaan wij op zoek naar bokkenrijders. Niet alleen het verleden, maar zeker ook in het heden, anno nu. Ja, wie waren die bokkenrijders en waarom spreken ze anno nu nog steeds tot de verbeelding? Wat is waar en wat is een verzinsel? Ga met ons mee op deze ontdekkingstocht langs heden en verleden. Op zoek naar De bokkenrijders. Je luistert naar aflevering 1, ons vertrekpunt. Onze allereerste podcastaflevering. En misschien is het goed om even bij het begin te beginnen. Wat gaan we eigenlijk doen? Ja, en in deze podcast proberen we te begrijpen wie de bokkenrijders waren. Of misschien beter, wat er van hen gemaakt is. En waarom en hoe deze bokkenrijders in leven worden gehouden. We gaan naar buiten, het Limburgse landschap in. We spreken mensen die hier al jaren onderzoek naar doen. En we proberen zelf te voelen wat er nog over is van dat verhaal. Want zijn het rovers geweest? Ja, of is het een verhaal dat steeds groter is geworden? Of iets daartussenin? Oké, laten we beginnen. We beginnen op een plek waar het verleden nog heel dichtbij komt. Dus ik neem Henk mee op pad naar een plek waar het verhaal ineens een stuk minder mythisch wordt. Eva, waar heb je mij mee naartoe genomen? Ik heb je vandaag meegenomen naar Kasteel Terborg in Ja. Schinnen. Ja, Limburgse als dit wordt het niet. We reden een slingerweggetje, de heuvels in, koeien, schapen, boomgaarden. Ja, Limburgs Heuvelland. En een prachtig kasteel met een grote poort en een brug en een gracht. Ho, we gaan een beetje te snel. In Limburg weet iedereen wat bokkenrijders waren, maar in de rest van het land is dat niet vanzelfsprekend. Maar schrijver en presentator Daphne Dekkers legde dat in maart in een van haar columns heel goed uit. Nadat in de 18e eeuw de graanoogst was mislukt, heerste er honger en armoede in Zuid-Limburg. Wanhopige boeren en criminelen kwamen in opstand tegen de adel en de kerk en vormden een roemruchte roversbende die werd beschuldigd van plunderingen en brandstichtingen. Ze waren natuurlijk niet allemaal Robin Hood, maar de meeste mensen die zich bij deze bende aansloten, deden dat om in leven te blijven. De plaatselijke overheid besloot echter al snel dat de rovers onder invloed moesten staan van de duivel. En omdat de bendeleden ongrijpbaar leken te zijn, werd het verhaal steeds sterker dat zij 's nachts op bokken door de lucht vlogen. Oké, dankjewel Daphne Dekkers. Die komt dus in deze podcastreeks nog een keer terug. Maar waar waren we gebleven? We waren in Schinnen, in kasteel Terborg. Maar waarom toch even? Waarom zijn we hier? Waarom zijn we hier? Omdat ik Frits heb leren kennen. En ik ken Frits nog niet heel erg goed, maar vandaag gaat Frits ons van alles vertellen over bokkenrijders. Of ze dus echt hebben bestaan. Frits is er heilig van overtuigd. En hij heeft ook allemaal folterwerktuigen, moet ik eigenlijk zeggen. Wat? Ja, folterwerktuigen. Leuk. Dus hij zei tegen mij, moet ik het meenemen? Ik zei, alsjeblieft wel. Ja, hij weet alles over het kasteel. En hij gaat ons daar vandaag over vertellen. Nou, ik vind het nu al spannend. Het is gelukkig wel licht, het scheelt. Ja, dat wel. Nou, kom. Oké, let's go. Een soort poortgebouw, een wit met grijze poort. En daarin weer een klein deurtje, daar gaan we door naar binnen, staat open. Maar ik zie nog geen Frits. Misschien moet je even bellen, Eva. Ja, dat is er toch? Hallo Frits. Hallo, goedemiddag. Ja, Eva heeft mij meegenomen hier naartoe, dus... En u weet van alles over bokkenrijders en deze plek? Dat wordt gezegd, ik denk het wel. We zijn hier op Kasteel Terborg, dat heeft u al begrepen. Dit was vroeger eigenlijk de schepenbank van de heerlijkheid Schinnen. Hier zat dus ook de adellijke familie, die woonde hier. De processen en dergelijke, die hebben dus in dit gedeelte van de hoeve, dus van het kasteel, plaatsgevonden.
Maar ja, goed, ook het folteren werd hier toegepast. Dus ze zaten hier gevangen. We hebben daar de kerkers. Is hier echt nog een kerker waarin bokrijders hebben gezeten? Jazeker. En hoe weten we dat zeker? Omdat dat ook beschreven is in de actes. Maar Frits, ik durf het bijna niet te vragen, maar mogen wij... Wij mogen erin. Daar heb ik toestemming voor gekregen. Oké, even. Stil Doe maar voorop. Ja. En doe maar voorop. Nou, ik ben benieuwd. Ik zie een houten poortje. Laten we Frits vooral voorop laten gaan, toch? Even bukken. En dit is een kerker. Dit is een van de kerkers. En hier werden de bokkenrijders eigenlijk gevangen gezet. Op de vloer lag stro. Daar lag een boomstronk waar een harnas aan vastgeklonken zat. En zo'n bokkenrijder moest daar aan plaatsnemen, kreeg dat harnas om, zodat hij eigenlijk niet kon vluchten. Die zat vast aan die boomstronk. Aan die boomstronk. Ja, dat harnas zat vast aan die boomstronk en hij zat in dat harnas. Rondom lag stro. Hebben jullie een idee waarom? Ik zeg wel, maar ik heb geen idee. Jij? Nee? Als ze hun behoefte moesten doen, dan kon de broek naar beneden en dan konden ze of naar achter of naar voren schuiven. Oh, ja. Dus om dat netjes te houden, was die cipier dus eigenlijk verplicht om rondom die boomstam iedere dag dat schoon te houden en vers stro te spreiden. Zullen we dus heel stil zijn en kijken wat er gebeurt? Voel je iets? Nee, ik voel niks, maar Nee, je hè? wordt wel gek als je hier de hele tijd moet liggen. Want je hoort zo een paar druppeltjes en je hoort het overal een beetje kletteren. Er is geen rust, er is geen totale rust hier. Nee. En het stinkt denk ik ook wel. Ja. Hoe weten we dit allemaal? Het staat allemaal in de actes. Ja. Dat is allemaal echt vastgelegd. En hoe weten we dan dat het waar is? Alles wat zonder folter bekend is, we weten op een gegeven moment dus ook wat daadwerkelijk gebeurd is door slachtofferverklaringen. Die zijn zonder folter natuurlijk, want de slachtoffers werden niet gefolterd, hebben dat vastgelegd. Vaak zagen ze 8 tot 10 mensen en buiten stonden er ook nog op wacht. Dat blijkt uit de slachtofferverklaringen. Dus we hebben met bendes te maken. Dus niet één grote bende geweest, maar bendes geweest. En ook zeg maar het hele proces, als ze gevangen genomen werden, dan werden ze op een gegeven moment ondervraagd. Het waren eerst 2 minnelijke ondervragingen. Dus dat betekende zonder folter. En daar kunnen we eigenlijk ook wel van uitgaan. Alleen toen hebben ze natuurlijk nooit verklaard, als ze al aan een inbraak hadden meegedaan, dat ze dat hadden gedaan. Ik vind het een beetje creepy hier. Zullen we... Ja, laten we naar een andere plek gaan. Oké, goed. Dan gaan we Terug het daglicht naar in. boven. Even bukken, maar hè? Voorzichtig. Nou, ik vind het heel belangrijk dat het ware verhaal van de bokrijders verteld wordt. Ik vind Want het- er zijn fotoverhalen of wat? Ja, er zijn natuurlijk hele mooie verhalen en die moeten we ook in stand houden. Dat hoort bij onze streek. Het romantische verhaal, hè? Precies, en dat moeten we ook zo houden. Maar het is ook belangrijk dat het juiste verhaal verteld wordt en bekeken wordt van, oké, waarom zijn mensen destijds gaan inbreken? Ja. Hey, maar dat romantische beeld is ook een beetje het Robin Hood idee, hè? Ja. Stelen van de rijken Ja. ten gunste van de armen. Jij schudt nee, je knikt ja. Wat Nee, is het daar is van gewoon waar? niet zo. Het is gewoon niet zo. Dat verhaal kunnen we het land der fabelen verwijzen. Dat is niet En zo. het verhaal van bokkenrijders. Ze heten bokkenrijders omdat ze in de nacht op bokken op pad gingen. Is dat een fabel? Ja, natuurlijk. Hè. Dat is hetzelfde als met de heksen. Ze konden alles betoveren en ze konden zich op alles voortbewegen om te boeleren ergens op een plek met de duivel. En waarom noemen we het dan de bokkenrijders? Ja, omdat op een gegeven moment we hebben het lam gods, het goede, en we hebben de duivel. Als we naar de mythologie kijken, hebben we de duivel, het slechte, en die heeft een bok bij zich. Maar daarnaast heeft op een gegeven moment iemand verklaard, Peter Pons, dat hij aan 2 inbraken had deelgenomen. En die
2 plaatsen die lagen zo ver uit elkaar dat hij dat nooit te voet had kunnen afleggen. En toen zeiden ze van, wacht even, het slechte, de bok, ja, ze hebben een verbond met de duivel, dus ze kunnen zich verplaatsen op die bokkenrijders. De bokkenrijders dus. De onwetende, maar ook gelovige mens uit de 18e eeuw zoekt verklaringen voor het onverklaarbare. Vliegen op een bok in het hols van de nacht. Daar moet de duivel de hand in hebben. Dat kan niet anders. En als je iemand maar lang genoeg de duimschroeven aandraait, of erger, dan bevestigt die persoon uiteindelijk zo'n onwaarschijnlijk verhaal. Eva, wat zie jij? Nou ja, ik weet niet precies wat ik zie, maar het is een soort ijzeren bedoeling. Ongeveer net zo groot als 2 handen. Met allemaal, het lijkt een soort haaientanden eigenlijk. En ik denk dat de bedoeling is dat jij mijn duim in ga steken, vraagteken. Zijn dit nou duimschroeven? Dit zijn de duimschroeven. Nou. En er zijn verschillende uitvoeringen, maar dit zijn de duimschroeven zoals ze destijds werden gebruikt. Ja, Eva, ik heb de microfoon vast. Dus. Nee, ik zal het proberen. Ik leg even uit hoe dat gebeurde. Ja. Kijk, Wacht even. Maar jij zou even je duim erin doen. Oké, daar ga 1 ik. duim. Oké, ik leg mijn duim. Ik heb van die fel... Iets verder. Ik heb Fijn dat je je felgelakte nagels gelakt hebt. Ja. roze nagels. Ja, Ik voel het wel hoor. Dit is Maar niet ze zijn niet veel. aangedraaid. Oh, we zijn nog niet eens aangedraaid. Doe het omhoog. ja. Is het nu al klaar? Ja, nee, dit voelt echt niet fijn. Ik denk als we het zouden aandraaien, zullen we het eens proberen, een beetje? Kijk, ik kan even Oh ja, nu drukken. voel ik dat ik geen kant meer op kan. Auw, dit doet wel pijn. Ja, ik haal hem er weer uit, hè, de felgelakte roze nagel. Nou, Je was ziet het het- helemaal, hè, een afdruk in mijn duim. Dit is nog minimaal, ja. En was het dan wel eens zo dat ze zo hard aandraaiden dat dan die duim er gewoon bijna Waren afviel? kapot. Ja. Ja? Ja, dat deden ze. En wat gebeurde er, als er dan nog geen bekentenis was, dan bleven die duimschroeven op de duimen. Ik pak even dan het volgende folterinstrument. Oké. Even kijken. de 25 beenschroeven. centimeter, een Ja. ijzeren ding. Met aan de binnenkant pennen. En ja, daar kan een lichaamsdeel in, denk ik. Ja, ik denk een been of een arm. Een been, Een been. scheenbeen. Ze werden op het scheenbeen gezet. En ze noemden dat de Spaanse stevelen. Ja. Ja, en die werden dus, de duimschroeven zaten er nog op en dan kwam die eerste beenschroef. Ook dat is helemaal uitgewerkt in het wetboek, hoe dat moest. En er kwam zo'n beenschroef. Wat mij nu echt door het hoofd gaat, waarom heb jij dit, Frits? En wat, Ja. hoe kom je hieraan? En wat doe je daarmee? Want, ja, dat wilde ik eigenlijk ook Ja, vragen. ja, Wat ja, doe ja. je daarmee? We nu? proberen natuurlijk hier geld mee te verdienen. Banken te overvallen. hè, dus, En dan dat ding erop en dan maak de kluis open. En dan, ja, precies. Ja, maar het lukt niet. Dus nee, het is belangrijk om de mensen te laten zien hoe dat destijds heeft plaatsgevonden. Ja. En dat is vooral om ook aan te tonen dat door die folter heel veel onschuldige mensen bekend hebben en daardoor op het galgenveld terecht zijn Ja. gekomen. Want- Dus Want jij zegt, als je maar iemand pijn genoeg doet, is hij in staat om alles te bekennen. Ook Ja, als hij het niet dat gedaan klopt. heeft. Ik vind het een gruwelijk verhaal, Eva. Ik weet niet wat jij vindt. Ik snap niet hoe mensen dit doorstaan. En ik snap ook niet hoe je dan kunt zeggen, nou, als je deze 3 dingen hebt doorstaan, we laten je niet vrij. Ja. Hoe dan? ja, de wet schrijft het eigenlijk voor, maar ze deden zich gewoon niet aan de wettelijke regels houden. En dat is allemaal minutieus opgeschreven en vastgelegd. Want Ja. daarom weten we dit allemaal, Ja, toch? precies. Ja. Er is heel veel terug te vinden. Er is heel veel bewaard gebleven van de schepenbank Schinnen. Daar zijn ook stukken verdwenen natuurlijk, maar je kunt dus aan de hand van die stukken die er zijn, complete processen eigenlijk terughalen hoe dat gegaan is destijds. Met stukken bedoelt Frits natuurlijk archiefstukken. De verhoren en de folteringen en de bekentenissen werden in die tijd minutieus vastgelegd. Veel uit die tijd is bewaard gebleven. Onderzoekers als Frits hebben die stukken ingezien en bestudeerd. Frits schreef er een vuistdik naslagwerk over met de titel De bokkenrijders met de dode hand. Het geeft een beeld van de manier waarop bokkenrijders werden berecht. Hoe onwaarschijnlijke bekentenissen werden afgedwongen onder onmenselijke tortuur.
Nou, eigenlijk lijkt het een soort barkruk, maar aan de bovenkant is er iets geks aan de hand. Want daar zit namelijk een soort spitse punt aan. Dus waar je normaal gezien het zitvlak hebt van een barkruk, zien we hier een spitse punt. Dus het lijkt alsof je er niet op kunt zitten. Van hout, hè? Ja. En daarbovenop ligt een ijzeren ring met daaraan volgens mij 3 of 4 touwen. Ja. Dit was de halsband. Iemand die kwam met ontbloot onderlichaam op dat stoeltje. Ik zeg altijd als ik het meeneem, kijk, dat puntje is nog bruin. Oh. Dus, de voeten kwamen niet op de grond. De benen werden aan de poten vastgemaakt. En deze halsband, die kreeg men nog een keer om Een de halsband, nek. ja, ik weet niet goed waarmee ik dit moet vergelijken. Een ijzeren ring, hè? IJzeren ring met daaraan ook weer allemaal pinnen die waarschijnlijk bedoeld zijn om in je nek te prikken. Ja, precies. Ja. Dus iemand zat op dat stoeltje met de handen achter op de rug bij elkaar gebonden, de voeten aan die poten vast. Hij zat op die punt, die halsband om zijn nek, die pinnen die drukten natuurlijk in de nek. En die touwen die waren aan de muur vastgemaakt. En daar zat zo iemand. En als hij het niet bekende, dan kreeg de beul opdracht van de officier van de justitie, sla eens even op die touwen. Oh, echt? Ja. Ja. Oh, waarom deden mensen dit en waarom wilden andere mensen hierbij zijn? Wat is dit? Heel eenvoudig. Men ging ervan uit dat God je bij zou staan als je de waarheid zou zeggen. Dan zou je die graden van tortuur kunnen doorstaan. Ja. Feitelijk, Ja. er zijn maar weinigen die op een gegeven moment vrijgelaten zijn. Er zijn er wel hoor. Dus, Maar die hadden de gevolgen van de tortuur. En dat zijn, ja, ik bedoel, je duimen zijn verbrijzeld, je Ja. scheenbeen ligt eraan. Ja, Ja, als je precies. hierop zit, ik weet ook wel wat er ongeveer gaat gebeuren, maar Oh, dat is ook niet goed. Over je Ja. mentale trauma nog maar niet te Ja, spreken. ja. Nee, precies. Zo is dat. We laten de kerk er even achter ons en steken de binnenplaats over. Het is een soort een kasteelhoeve hè, met ommuurd. En Ik ga naar binnen. ja, de deur open. Frits, die weet de weg hier. Oh, Zo. Dit is mooi. ja. Een hal denk ik met een hele grote open haard. Een mooie, zware, grote trap. Frits, waar zijn we? Ja, we zijn zeg maar in het woongedeelte van Kasteel de Borg. Een grote boekenkast. Een glas- en loodraam. En je hoort het, hè? Ja. Dit is een Nu kapel. staan we in een kapel. Ja, dit is de kapel. En zo'n kasteel had een eigen kapel. En dat de adellijke familie zich eigenlijk hier kon bidden. Privé-altaartje eigenlijk, hè? Ja. En dan, Ja, Ja. precies. Frits, je hebt een doosje bij je. Ja, Dat heb je niet voor niks. nee, daar zit de dode hand in. Wat blieft? Een dode hand. Wat is een dode hand? Niet levende hand. Het is geen echte hand meer. Oh, We gelukkig. hebben hem laten maken door een Wow. kunstenaar. Maar die dode hand was natuurlijk vroeger op het galgenveld te vinden. Want Als iemand- die lijken bleven hangen op de aan de Nee, galg? maar als iemand gestolen had, het waren theatrale straffen, dan kreeg iemand zijn hand afgehakt. Dus zijn hand was inderdaad wel op het galgenveld te vinden. En wat werd er Ik door... weet gewoon even niet wat ik moet zeggen. Dit Ik ziet er zo vies uit. ik zie aan jouw gezicht dat je dit niet... Nee, Ja. ja. Nou, Maar dit is een nep, hè? juist nep. De bokrijders gebruiken het echt. Ja. Stel je voor, je loopt over zo'n veld en er liggen allemaal van dit soort handen om je heen. Ja, Dat is toch kan een gebeuren, luguber hè? idee. Ja, kan gebeuren. En die dode hand, die speelde ook een rol. Het is namelijk zo dat ze een duivelse eed gezworen zouden hebben. Ze zworen God af en den duivel toe en ze deden dat op een dode hand. Dat was dus een duivelsverbond, werd met de dood bestraft. En als je dus lichaamsdelen van een overleden man of vrouw in bezit had, dat mocht niet, want er werden duivelse magische krachten aan toegekend. En dat mocht je niet in bezit hebben. Dus als je had gezworen, ik zweer God af en den duivel toe, en ik heb dat op een dode hand gedaan, dan hadden ze 3 redenen om je naar het galgenveld te vervoeren. In diezelfde Constitutio Criminalis Carolina staat in artikel 166, als iemand steelt om zichzelf of zijn gezin in leven te houden,
mag die niet veroordeeld worden. En daarom hebben ze juristen hebben die duivelse eed eigenlijk bedacht om, als iemand dat zou zeggen, dat ze hun dan toch konden veroordelen. Is dat dus eigenlijk het grote onrecht? Wat jij zegt, er was rechtspraak, er stonden dingen vast in de wet. En eigenlijk hebben de mensen die bokkenrijders hebben willen veroordelen, die hebben zich niet aan de wet gehouden. Precies, zo is dat. Dat is een groot onrecht, hoor. Ja. Maar goed, als we het hebben over folteren, er wordt nog steeds gefolterd. Ja, we zien het in landen om ons heen of verderop dat het ook nog gebeurt. Ja, en folteren gebeurt nou met waterboarding, met licht en zoiets allemaal. Het gebeurt nog steeds. Dit is de link naar nu. We zitten met ons hoofd in 1740 of zo, tijd van de bokkenrijders. Maar dit is nu. Dit is wat nu nog ergens in de wereld zomaar gebeurt. Ja. Dat is echt zo vreemd om voor te stellen als we net in zo'n kelder hebben gestaan. Dat je eigenlijk denkt, nou ja, dit is verleden tijd, er is weinig meer van over. Maar dat het dan in het nu nog steeds gebeurt, ja, dat is niet te beseffen. Ja. Oké, dat was Frits. Folterwerktuigen, bokkenrijdersmythes, de dode hand en kerkers, alles passeerde de revue. Na deze duik in de geschiedenis lijkt het mij tijd om op pad te gaan. Ja, want als je het over de bokkenrijders hebt, dan heb je het ook over het Zuid-Limburgse landschap. Dus ik denk, zelf op pad gaan. Zelf op pad? Ja, stel je voor, het is stil. Midden in de nacht, ergens op een plek waar bokkenrijders hun plannen hebben gesmeed. Ik denk dat we dan echt heel dicht bij de bokkenrijders gaan komen. Laten we sporen gaan zoeken. Ik neem je mee. Links, rechts? Ik stel voor dat we deze kant op gaan. Oké. Eva, waar zijn wij? Ja, vraag ik me ook af. Dat vraag ik me zo af. Nou, zal ik je helpen? Ja? We zijn in Schaarsberg. Dat hoort bij de gemeente Landgraaf. Je bent net voorbij slot Schaarsberg gekomen. Maar het slot Schaarsberg, dat heeft natuurlijk alles te maken met de bokkenrijders. Ik heb even wat dingen opgeschreven vanmiddag. Dat rot ik nu hier uit mijn jas. Ik heb een zaklamp, hè? Ik heb een zaklamp. Oké. Jij hebt de kennis. Zal ik het voorlezen En anders? ik heb de angst. Je hoeft niet bang te zijn, ik ben bij jou. Ik ben zelf ook een beetje bang. Het kasteel waar we net langs liepen, Ja. daar is eigenlijk alleen nog maar een stuk toren van over. Dat zijn ze weer opnieuw op het bouwen. Maar dat werd in 1571 door Johan van Schaarsberg gebouwd. Nou, in het midden van de 18e eeuw maakte hier op deze plek de bokkenrijdersbendes de streek onveilig. En de gauwdieven, waaruit die bokkenrijdersbenden bestonden, die hadden hier ergens in de buurt, bij de kapel van Leenhof, een vergaderplek. En daar gaan we nu naartoe. En waarom doen we dat 's nachts? Ja, omdat 's nachts natuurlijk altijd alles spannend is. En de bokkenrijders die waren er alleen in de nacht. Ja, wij kunnen nu daar wel een beetje opgewekt over praten. Maar ik denk altijd als je dan daar 's nachts naartoe loopt en je bent helemaal stil, dan kun je het misschien nog, Dan dwaalt er iets, hè? ja, kun je misschien nog voelen. Kunnen we misschien nog dichter bij die bokkenrijders komen, Ja. niet, denk ik. En straks ga ik nog met jou naar een plek waar vroeger een aantal bokkenrijders opgehangen zijn. Heb je daar zin in? Oké, in de nacht. Naar een nacht, plek waar ja. misschien wel een geest rondwaalt. Ah nee, deze bestaan niet. Oké, je hoort twee podcastmakers in een donker stukje Landgraaf. Gewapend met een zaklamp op zoek naar wat eigenlijk? We gingen die avond dus in het donker op zoek naar een kapel op de top van een berg, waar vooruit een heuvel. Een kapel waar volgens de geschiedschrijving bokkenrijders bij elkaar kwamen om te beraadslagen over mogelijke rooftochten. En die kapel staat dus ergens in een bos in de Limburgse gemeente Landgraaf. Ik denk echt dat dit een plek is waar mensen gure dingen zouden doen. Denk je? Ja, maar ik kan me niet voorstellen. Ik ga me zorgen maken als we iemand tegenkomen, zeg maar. Oké. Hier is gewoon niks en niemand. Maar ik had wel gedacht dat jij een grotere zaklamp mee zou nemen. Oh. Maar goed. Nee, ik heb een kleine zaklamp in mijn hand, maar hij schijnt wel ver. Ja, klopt. Hey, ik zie een vale maan.
Daar rechts zo. Ja. Door de wolken piepen. Ik dacht thuis, wat nemen mensen mee als je op bokkenrijderstocht gaat? En toen heb ik, behalve deze zaklamp, alleen een pakje stroopwafels in mijn tas Echt gedaan. waar? Oké. En jij? Niks. Zaklamp. Wandelschoenen aangetrokken. Ja, die heb ik ook aan. Ja, winterjas natuurlijk, maar het is eigenlijk helemaal niet zo koud. Nee. Nou, je moet je nu voorstellen, vind ik, hoe het hier uitzag ten tijde van de bokkenrace. Kijk, we wonen nu daar achter die weg. Ja. Ja, die was er toen natuurlijk nog niet. Er stonden een paar grote bomen, denk ik. Een beetje bossen. Zo'n karrensporen. Geen geasfalteerde weg, maar karrensporen. En die mensen waren ook wel bang destijds. Want wij zien nu allemaal lampjes overal. Maar die waren er toen natuurlijk nog niet. En als je van het ene dorp naar het andere dorp ging, ja, dat ging je door het donker, als je het 's nachts deed. En alles een beetje op gevoel. Oh ja. Er zitten allemaal regenwormen hier. Wat, de regenworm? Ja, daar. Oh. Oké. Nog niet gezien. Ja, ergens hier moet die kapel zijn. Die kapel ligt ook op een verhoging in het landschap, hè? Oké, hier is wel een berg. Maar dat zou betekenen dat we van het asfalt af moeten in een soort bos. Nee, hier is geen kapel, toch? Nee. Maar stel je dus voor, dat kasteel daarachter, hè? Dat ligt nu een paar 100 meter achter ons. En dan die kapel op die heuveltop. Natuurlijk wel een mooie plek. Ik denk toch dat we dat bos in moeten, want als we deze waar? weg... Ja, als we deze weg Ja, daar zijn aflopen, we dan op die komen grote we weg, ja. weer op een grote weg. We moeten even een stukje terug doen. Ja. Oké. Er is ook een trapje, zie je dat? Ja, we zitten goed hoor. We moeten gewoon het veilige asfalt verlaten en het bos in. Ja. Ik denk Gewoon zullen we toch gewoon de berg op? Ja, Berg. Door de knoestige boomwortels. ik zag een tak bewegen en mijn hart maakte even Echt een waar? sprongetje. Maar we zijn volgens mij nog veilig. Zo, we staan echt hoog op een berg. In het donker met om ons heen alleen maar bos. En ik zie nog geen kapelletje. Ja, daar. Waar? Ik zie het. Echt waar? Ja, een wit kapelletje. Oh ja. Nou, als dat dan niet spooky is, weet ik ook niet meer. Toch? Jezus, zeg dat. Ik zie het alleen omdat mijn zaklamp er licht op schijnt, maar het is nog even een stukje de heuvel. Oh. Wat zien we? Er brandt een rood lampje in de verte. En een soort Kaarsje, nee, of niet? oud, Laten we wit dichterbij gaan. huisje. Het is een gebouwtje met een puntdak. Kruis daar bovenop natuurlijk. Natuursteen denk ik aan de onderkant. Ik ga wel heel dapper voorop, maar ik weet helemaal niet of ik dit wil. Ik volg. Wow. Wat een mooie plek is dit. Ja. Wat zien we? Natuurlijk een groot hek. Er brandt één kaarsje. Dat Ja. denk ik zei naar een rood lampje, maar het was één rood kaarsje. De kapel is dicht, dus we kunnen er helaas niet in. Misschien, ik denk niet aan de andere kant. Er staan wat verwelkte bloemen. Nou, er liggen flinke boeketten voor de... Ja. Kan naar binnen kijken? Ja. Hallo? Ja. Een beeld van Maria met het kind. Eén kaarsje inderdaad. En een paar kerkbanken. Het ziet er nog best wel uit alsof het soms wordt gebruikt voor Ja. iets. En dit was dan de place to be als je moest vergaderen. Ik ga even een rondje om de Ik gebouw ga heen zeker lopen. achter jou aan. Het is wel mooi, hè? Mooie natuursteen. Kleine raampjes Ja. zitten erin. We kunnen er helaas niet in.
En we staan ook op een soort heuvel, dus Nou, een soort heuvel. Ja, Dit is het is echt wel een... het is wel een grote heuvel. Oh, wacht. En, Op 22 mei 1938 wijde het decanaat Heerlen zich hier plechtig aan de Heilige Maagd Maria. Maar dat is natuurlijk ver na de bokkenrijders. ja, het woord bokkenrijders zien we hier nog niet echt voorbij komen. Carmele, Virgo, nog iets. Ora, Ero, Nobis. Nou, jij hebt vast Latijn gehad op school? 6 jaar Latijn gehad. Ik Nou, kan het niet weet het vertalen. nog niet. Oké, ik heb nog wel wat voor te lezen volgens mij. Oké. Al spoedig bemerkten de mensen dat er op de eenzame heuvel, Ja. dat is waar wij nu staan, vreemde dingen gebeurden. En ze waagden het niet meer in de buurt van de kapel te komen. Dit was de bokkenrijders zeer welkom, omdat zij daardoor hun duivelse plannen ongestoord konden uitwerken. Op een kille avond in de laatste week van oktober 1742 slopen verschillende ongure gedaanten door het dichte struikgewas naar de kapel van Leenhof. Wij liepen hier net naar boven, hè? Ja. 1742. Zodra allen aanwezig waren, moesten de verspieders verslag uitbrengen, waarna de hoofdman, het blok Menneke, zo heet de hoofdman van de bokkenrijders, bepaalde dat zij op de vooravond van Allerheiligen bij de pastoor van Schaarsberg zouden inbreken. Nadat het plan tot in bijzonderheid was uitgewerkt, verdwenen de mannen weer in de duistere nacht. Het zou leuk zijn Ja. als wij hier nu ook een duister plan gingen bedenken, Doe toch? de lampen uit. Ik weet niet of dat durf hoor. Jawel. Oké. Moet je, en iedereen is dan hier bij elkaar gekomen. En dan is die vergadering afgelopen. Komen ze allemaal hier naar buiten. En de een gaat die kant op en de ander gaat die kant op. En iedereen gaat sluiper terug naar zijn eigen huis. En ze hebben een plan. En dat plan is inbreken ergens. Ja, het is wel vet. Het heeft iets heel guurs en tegelijkertijd... Mijn ogen wennen nu ook wel een beetje aan het donker Ja. nu die lamp uit is. Ja, je ziet het, hè. Het is 2026, dus Ja. overal lampjes, overal. Maar stel je voor, 1742, waar zijn we? En dan pikken donker, alleen maar bos om je heen. Daarachter ligt het kasteel van Schaarsberg. In de verte zie je nog net die toren zo boven de bosrand uitpiepen. En dan die mannen die plannen maken. Ja, en als het dan pikken donker is en die maan gaat dan zo heel even tussen de wolken door. Een beetje licht zo, dan kun je zien waar je loopt. Ja, dat is heel flauw. Ik doe mijn ogen dicht Oké. en ik denk terug aan 1742. Ik weet niet of dat werkt, maar kijk of er wat gebeurt. Ik doe mee. Ik wil wel bekennen nu. Ik denk dat ik dit alleen niet zo gedurfd had. Ik ook niet, zeker niet. Ik was me aan het afvragen, zouden dat dan alleen mannen zijn geweest? Die hier bij elkaar kwamen voor dat plan? Waarschijnlijk wel. Ja, traditioneel gezien, de vrouwen zaten thuis bij het vuur aan te houden, denk ik toch? Ja. En die mannen vertrokken dan. Nee, ik had het alleen zeker niet gedurfd. Hey, we lopen terug. Dan gaan we naar het kasteel waar we de auto hebben geparkeerd. Dan gaan we weer in de auto. En dan gaan we echt naar een bos. Oké, spannend. En in dat bos staat een boom. En die boom heet de galgenboom. Het galgenbuimke. En daar zijn dus echt wel bokkenrijders opgehangen. Er zijn gewoon mensen gestorven op die plek. Ja. En niet op de meest prettige manier. Het is letterlijk doodeng. Kom, hè? Kom. Oké. Welke kant gaan we de heuvel af? Ja, zoals we gekomen zijn, hè? Ja, we kwamen van hier. Nou, zak maar aan. Dan gaan we wel weer. Oké, even terug. Deze wandeling bracht ons dus echt wel dichter bij de bokkenrijders. En het gevoel van die bokkenrijders. Door daar te lopen in dat bos kon ik me beter voorstellen hoe het eruit zag. Wat is onze volgende stap om dieper in het verhaal te duiken? Ja, want je loopt daar en omdat het nacht is, gaat je fantasie toch een beetje met je op de loop. De grens tussen werkelijkheid en fantasie vervaagt als het ware. En misschien is dat ook wel waar we met dit verhaal naartoe willen. Deze eerste aflevering begonnen we met zoeken naar wat de bokkenrijders zouden kunnen zijn geweest. En het valt me op dat niet iedereen op dezelfde manier wordt gehoord in dat verhaal. In de volgende aflevering wil ik dan ook graag kijken naar een perspectief dat vaak vergeten wordt. De rol van vrouwen. Waar waren zij in die tijd? Deden ze mee?
En waarom praten we de hele tijd zo vanzelfsprekend over mannelijke bokkenrijders? Ja, want daar had die Frits, die je net aan het begin hoorde, toch ook nog een mooi verhaal over. En daarna gaan we naar Rolduc en daar spreken we met historica Catharina Scholtens. Om alles te weten te komen over de rol van de vrouw. Maar daarover dus meer in de volgende aflevering. Bokkenrijders is een podcast van Eva Kusters en Henk Hover voor Toneelgroep Maastricht in samenwerking met L1. Vond je iets van deze podcast? Laat het dan weten via de comments en tip hem bij jouw vrienden en bekenden. Oh ja, en geef een duimpje in jouw favoriete podcast-app.